De gemeenteriesverkiezingen staan alweer voor de door. 18 maart is het zover en Dantemediel pakt de gemeenteriesverkiezingen in maart oors aan. Maar de campagne Dien Oondeel ga op zijn minst stemmen, leidt de gemeente nadruk op de belutsenheid. We praten hierover met studiogast en griffier Margreet Jonker van de gemeente Dantemediel. Welkom in de studio, Margreet. Dank u wel. Ja, allereerst de campagne. Hoe ben je als gemeente op het idee kwam om limousines in te zetten in deze campagne om meer mensen eens stemmen te laten? Ja, eerst een mooie vraag. Eerst even een verontschuldiging, want ik dacht het even niet Nederlands, want dat is mijn memmetaal, dus dat krijgt een beetje Pieter hoor. Nou, het is net het is geen geheim dat het natuurlijk steeds minder wordt met de opkomst van de stemmen. En dat is ontzettend jammer, want het is de democratie, is hartstikke belangrijk, heel waardevol ook. Het lijkt wel alsof steeds minder mensen dat beseffen. En de laatste keer in 2022, 63% ging nog stemmen. En dat is eigenlijk veel te weinig. En toen hebben wij met elkaar, de gemeenteraad vindt dat ook. Die vindt het gewoon veel te weinig. Die zeggen ook, wij zitten hier, wij vertegenwoordigen de samenleving. Maar als 1 op de 3 of meer nog niet komt opdagen, ja, dan is het natuurlijk wel heel jammer. Dus we hebben met elkaar gebrainstormd en hier zijn we op uitgekomen. We willen, kijk, je hoeft niet allemaal politiek actief te zijn. We snappen best dat niet iedereen al die vergaderingen wil en niet iedereen overal in geïnteresseerd is. Maar ga in ieder geval stemmen. Doe dat. Het is maar kleine moeite. En doe dat. En omdat die boodschap willen we zoveel mogelijk uitdragen. Want de opkomst was 63% bij de laatste verkiezingen. Ja. En de voorgaande verkiezingen op gemeenteraadbasis, waren die dan steeds nog wel hoger dan die 63%? Ja, die waren inderdaad iets hoger. Maar je ziet een neerwaartse spiraal. En ik heb niet de illusie dat we die totaal gaan doorbreken. En dat we nu ineens naar 95% gaan. Maar we willen in ieder geval alles eraan doen om mensen bekend te maken met die gemeenteraadsverkiezingen. En hoe belangrijk dat is. Ja, 18 maart is het dus zover in de gemeente Dantemediel. Dan zijn de gemeenteraadsverkiezingen. Hoe gaat het op dit moment met de voorbereiding op deze dag? Door mij is het gerust in het Fries. Ja? Oké. Okay. Dat is geen probleem. We zijn daar natuurlijk druk mee bezig. Kijk, je doet altijd eerst een heleboel voorbereiding. En dan op het laatste moment ga je knallen. Dus nu zie je ook nog niet zo heel veel. We hebben wel deze week iets naar buiten gebracht. Wat we in ieder geval gaan doen. Voor de rest, de partijen zijn heel druk bezig met het maken van hun campagne, hun eigen campagne. We zijn druk bezig met de stemwijzer. Want eind februari komt ook de stemwijzer voor de gemeente Dantemediel online. En dan kan elke inwoner echt aan de hand van een heleboel stellingen kijken van welke partij past nou het beste bij mij. En die limousines die het inzetten worden bij een campagne, die zijn 1 dag beschikbaar in de gemeente? Ja, we hebben maar 1 dag dat we stemmen maaien. Ja. Dus op deze dag haal je wij mensen op van Hoest uit en dan gaan we met die mensen naar het dichtstbijzijnde stembureau. Nou is het wel de bedoeling dat je dat met een groepje doet, want de limousine is ook wel heel stoer alleen, maar met een groep is leuker. En je stempas is je toegangsbewijs. Dus op het moment dat je je stempas bij je hebt, dan brengen we met de limousine je naar het stembureau. En de wist ik bij thuisbracht? Ja, dat hoop ik nog wel. En ja, hoeveel man gaan er dan in zo'n limousine? Want je zijn groepje is leuk, maar hoeveel passen er dan echt in zo'n limousine? Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik zit net dagelijks in een limousine. Ik ga er wel eens in zitten en dan kan ze met 8 mensen heel goed in. En dan kan ze er nog wel in. Ja. Oké. En het stembewijs is de taak. Maar mag dat ik onvregen via de gemeente van ik wil maar die limousine naar het gemeentehuis of naar een oorstemlokaal om te stemmen met een groepje. Hoe gaat het ook zien in werking? Ja, wij moeten natuurlijk weten wie er gaat. Want wij moeten een adres hebben waar we de limousine naartoe sturen. En hoeveel, dat hangt er heel erg vanaf. We hebben de hele dag de limousine. En als we van Veenwouden naar Reertkerk rijden moeten en dan weer. Dus we zullen wel een beetje kijken van hoe is dat dan het meest handige? En kunnen we zoveel mogelijk groepen ook naar het stembureau brengen. Maar het is een hele dag, dus er kunnen een heleboel mensen mee. Goed. En ja, jou hopen natuurlijk dat die limousine wel goed vol is. De hele tijd lijkt het me. Hè? Dat mensen echt gebruik maken ervan. Ja. En wat denk je jezelf? Wat voor doelgroep gaat daar nou echt gebruik van maken? Maar dat vooral oudere mensen of misschien juist ook wel heel veel
jongere mensen. We hebben heel bewust wel gezegd, we gaan niet de leeftijd in. En we doen daar leeftijdsdiscriminatie. Want eerlijk is eerlijk, oudere mensen gaan al vaker stemmen dan de jongeren. Niet altijd zo hoor. Ik heb zelf ook kinderen, die stemmen ook allemaal. Het is vaak ook jong geleerd oud gedaan. Maar ja, ik denk dat jongeren het heel leuk gaan vinden. Maar ouderen zijn ook van harte welkom. Dus het is niet zo dat wij zeggen van nou, je moet een bepaalde leeftijd hebben. Of je mag alleen als je jong bent. Nee, maak een groepje met elkaar. Deel het op de socials. Maak er even wat reclame van. Dat je op deze manier het ook hebt gedaan. En op die manier hopen we dat die dag, zo'n stemdag, ook echt bij mensen leeft. En dat denk ik, nou, dat is leuk om te doen. Dan hoop ik dat er inderdaad een prutte reclame voorbij komen gaat. Ook op de socials. Maar inderdaad dat er foto's maken worden. En dan ben ik heel benieuwd hoe het eruit komt te zien dagelijks met die limousines hier in onze gemeente. Dank Margreet voor die taljochting in deze uitsturing van de Weekend Nieuws Show. En een heel goed weekend wensen. Dankjewel en hetzelfde.